We werken met z'n allen keihard om brood op de plank te krijgen. Maar daar krijgen we niet altijd evenveel waardering voor. Daarom brengt dichter Reinier Dichtwater van der Veer een poëtische ode aan de hardwerkende medemens. Vandaag gaat hij langs bij de bloemenveiling. Bij het gedicht voor de bloemenveiling heb ik gedacht aan hoeveel kleur bloemen brengen in ons leven, in voor- en tegenspoed. En aan het feit dat dat zonder de mensen die hier werken gewoon niet mogelijk is. Hey, goedemorgen. Hey, goedemorgen. Hi, hey, ik kom voor de ode. Ah, welkom. Leuk dat je er bent. Thanks. Alsjeblieft. Goedemorgen, collega's. Dit is de Reinier van het programma Man bij de Hond. Die heeft voor ons allemaal een verrassing. Hier is. Goedemorgen. Hi. Er hangt een geur als van de lente. Fleurig, fruitig, fris en zoet. En in een structurele chaos krioelen karren in een stoet. Hier, op de grootste bloemenveiling die er op heel de wereld is, passeren per dag 20 miljoen bloemen, van roos tot aan narcis. En te midden van die bloemen zijn goede mensen aan de slag. Met de grootste nauwgezetheid, 4 seizoenen, elke dag. Jullie verdelen alle bloemen voor de shops en bloemenstallen. De boeketjes voor de vrolijke en ook de treurige gevallen. Zoals een roos voor een geliefde of voor mama een boeket. En die leuke kamerplanten voor bij oma op de flat. Maar ook een bloemenkrans als eerbetoon aan hen die ons ontnomen zijn. Of een beterschapsboeket als medicijn tegen de pijn. Want soms zijn er geen woorden en dan zeg je het met bloemen. En het kan alleen maar dankzij jullie. Dat hoef ik hier niet te verbloemen. Dus bedankt voor jullie inzet, voor jullie vrolijkheid en fleur. Want ook al is het soms wat donker, dankzij jullie is er kleur. Dank jullie wel. Ik vond het supermooi. Ja, supermooi. Heel bijzonder. Zeker. Nou ja, dat iedereen altijd vrolijk hier aan de gang is en zo. Dat, ja, absoluut. Leuk, mooi gedicht. Ik vond vooral de diepgang in het gedicht ontroerend. Ja. De diepgang naar de vele facetten waar bloemen voor gebruikt worden. Bloemen verbindt alles. Alle facetten van het leven. Verdriet en vreugde staan dicht bij elkaar. En dat hebben we hier ook op de bloemenveiling, want de bloemen gaan overal naartoe. Wij weten niet waarvoor, maar het hoort erbij. Een deel van het leven.